Me gusta mucho Hulst. Es muy diferente a lo que yo estoy acostumbrado en España, porque el sur de España es muy seco y aquí es todo muy verde y la naturaleza está súper viva. Creo que lo típico sería decir que echo de menos el clima en España, pero a mí no me gusta mucho el calor y en España ahora mismo hace mucho calor. Een eigen woonplek willen we allemaal, maar voor sommigen is dat moeilijker dan voor anderen. Zeker als je uit het buitenland komt. Vandaag het verhaal van Nicolas. Ik ben Nicolas, ik kom uit Spanje. Ik ben 32 jaar. Ik werk als verzorger. Ik werk bij mensen met handicaps. In dit huis wonen 6 mannen. Maar volgende week hebben wij een nieuw cliënt en is een vrouw. Yo trabajaba en España en una tienda de ropa y sí que he tenido la curiosidad de trabajar como auxiliar de enfermería o con gente con problemas psiquiátricos, pero la situación y las condiciones muy malas y es muy difícil encontrar un buen trabajo como tal en España. Yo encontré la oferta de trabajo en una aplicación de internet de trabajo, o sea, de ofertas de trabajo, y ofrecían un puesto para trabajar como auxiliar de enfermería aquí. Y yo lo solicité. Het ging om een baan bij zorgorganisatie Tragel, dat in Zeeuws-Vlaanderen op ruim 70 locaties zorg biedt aan mensen met een beperking. Wij lopen tegenaan dat we in Zeeuws-Vlaanderen en Krimpregio steeds moeilijker vinden om mensen met hbo-opleidingen te vinden voor ons begeleidingswerk. En dat heeft ook mede te maken dat in Zeeuws-Vlaanderen geen hbo-opleiding is. En ja, we hebben over nagedacht waar kunnen we die mensen wel vinden. En we zijn in Spanje uitgekomen. Dat heeft te maken met het feit dat de opleiding daar op een heel hoog niveau is. Maar ook dat mensen die die opleiding hebben gedaan, dat die heel moeilijk een vaste baan kunnen vinden. Dus er is heel veel interesse om te gaan werken in het buitenland. Nicolas doorloopt met succes de voorselectie en zit bij de laatste kandidaten voor een baan met een vast contract in Zeeuws-Vlaanderen. Avisé a mi familia también, porque si esa entrevista me convencía, yo posiblemente me iba a venir aquí en unos pocos meses. Pero no lo tomé muy en serio hasta la entrevista final en Valencia. Y ya ahí me convencieron del todo. Yo lo tenía como ahí aparte, no lo tomaba muy en serio, pero ahí ya me convencieron del todo y yo me decidí a venir aquí. Luego, al día siguiente me dijeron que sí, que me habían seleccionado. Er volgt een intensief traject om Nicolas en zijn collega's klaar te stomen voor hun komst naar Nederland. Nosotros íbamos a estar en la academia durante 4 meses aprendiendo el idioma. Pero bueno, como la situación del corona fue así de rápida y todo, nos vinimos a mitad de aquí y seguimos con las clases aquí. Pero para nosotros fue mucho mejor porque a la vez que aprendíamos la lengua, la podíamos practicar aquí, pues en el supermercado, en la calle, con los vecinos y fue mucho mejor para nosotros. Eenmaal in Nederland heeft Nicolas een plek nodig om te wonen. Gelukkig heeft Tragel daar iets voor geregeld. We hebben ervoor gekozen om ze in het eerste jaar op te vangen in een woning met meerdere mensen. Dat geeft toch een stukje vertrouwd gevoel, maar ook, ja, je wilt toch ook even weten waar kom je terecht, waar wil je straks gaan wonen. Maar het is wel de bedoeling, dus we zitten nu in woningen van een woningcorporatie. Dat is met steun van de gemeente en de woningcorporaties dat we dat kunnen doen. Maar het is wel de bedoeling dat ze na een jaar gewoon hun eigen woning gaan kiezen. Of een huurwoning, of iets kopen, of wat dan ook.
Want het is de bedoeling dat ze hier blijven, hè? Gedurende langere tijd. Dus het is niet voor een korte periode. Het is echt gewoon, het zijn nieuwe medewerkers voor ons. Hola Tamara, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué Bien, haces? una tortilla. ¿Sí? Sí. ¿Para cenar hoy? Sí, para el Qué picnic. buena. Ik woon hier in dit huis met 2 collega's van Spanje ook. Wij wonen samen dezelfde situaties. Zij zijn mijn familie nu hier. Ik vind het wel belangrijk om het signaal af te geven dat we toch aan de gemeente en aan de provincie dat dit gewoon noodzakelijk is. Wij zouden het liefst natuurlijk ook mensen uit de regio werk willen bieden, maar ja, dan moeten ze er wel zijn. Tortilla española. En de concurrentie op de arbeidsmarkt, ook met de geestelijke gezondheidszorg, is gewoon heel heftig. En ja, het lukt ons gewoon niet om voldoende mensen binnen te krijgen. En dan denk ik ook dat dit voor de toekomst van Zeeuws-Vlaanderen heel belangrijk is. Want als deze mensen blijven en een gezin hier stichten en hier gaan wonen en kinderen krijgen, ja, dat is wat je wil. Tortilla española. Sí. Ik voel thuis. Ik ben hier alleen 4 maanden. Ik ben blij met mijn vriendin hier, met mijn collega's, met mijn werk. Ik ben in een goede situatie. Ik ben heel blij hier. En ik denk, ik blijf hier voor lang tijd. En mijn collega Lorena heeft een tattoo met een Nederlandse woord. En deze tattoo zegt alles. Gezellig.